het volgens mij, nou ja, nou sjouwt die man het met de tas, maar ze heeft die stok in de hand en dan bent ze achterop. En ik denk dat ze direct die stok op de schouder gooit en dan aan de ene kant het hout sjouwt en aan de andere kant die tas. Dat is toch net normaal. Dapper. Giet weer mooi op Sjællands. Ik zit hier in de boot. En de rest zit nog onder de wal. Inclusief mijn spul. Maar het is vooral net zware emotie. Maar ze lieten net meer mensen taal op het boot. Dus ik ben benieuwd als zij een boord laten komen. Of helemaal net. You have one, two? Sorry? One. 2 people. I told you already, I gave you already the ticket. Ik ben gearriveerd in Moangoi. Maar nu is het nog wat hij tot de orenboord komt met Bob opzet. Ik heb ondertussen even de eerste indruk van Moangoi. Je liep op de trap, als je de pier opkomt is al een restaurant of een hotel. Hier links ging. En voor de rest, dit is een beetje je dorp denk ik. Het is echt heel iets. Dus ik ben benieuwd. Rust, hoop ik. Er is hier net zo volle en omdat er net zo vol te dwan is, ja, de kerst handjes erin en zo, denk ik dat het wel aardig rustig is. We hebben een nieuw plakje gekregen. Ik ben heel benieuwd wat het is, want wij hebben daar die. Super lief dat zij mijn spul draagt. En dit is blijkbaar het dagelijks leven in Moangoi. We zijn krak gearriveerd. Maar dan kan je hier in de oer al nergens. Gewoon lekker vrij. Heerlijk. En deze stritten, dat is volgens mij heel Moangoi. Oké jongens, dit is wel heel mooi. We binnen het oorkaam in Moangoi. En er waren wat vragen gesteld van, hoe is het? Heb ik een dik? Nee, ik zou zeggen geen dik. Want het is modder hier. Maar waar rempel, ze binnen hier, maar de dik bezig. Dus komt hier gewoon een laag doorheen denk ik. Heel mooi om te zien. Ze ben hier de hut aan het werk. Drak komt werken om een dik te maken zien. Ze is net in paard staan. We zijn hier bij de lokale boerderij beland, denk ik. We hebben vetskattige piekies. Wel in een hakje en wat eindskader hier doen. En ik denk, oh hierin zitten bargen. Wat barretjes. Die heerlijk onteten binnen. Wat hebben we hier? Nog een barretje. En hier heb ik nog wat barretjes. Ach ja. Want deze hebben we nog niet. Dat is zien. Ja. En dan dit hè. Dit zien we een heel soort. Dit is een plak waar ze gewoon al hun afval doen in de natuur. Ze hadden geen idee van hoe slecht het is, denk ik. En dit is de squallen van Moangoi. Maar staat te zien, je het net, want het is sneeuw, je het. Oh, en daar is ik nog meer, dus ik denk dat dat ik nou squal is. Nou, de ben ik van hier een badje. Het dagelijks gewone leven
In Moangoi. Het is heel warm hier en daar. Maar voor hen is het waarschijnlijk prima. Dit is een weefapparaat. Dus dat doe hier ik. Dat is de jeugd. Het dagelijks leven van de jeugd hier. Hè. Wel een mobieltje. Aan de andere kant nog het wetten dragen. Om het van dingen. En een wil ze een maïsje eten. Oh, ik dacht dit te merken weer. Maar ik zie nou de wask wat hierop hangt. Oh, en dit mooie fancy gebouw is het ziekenhuis. Het gezondheidscentrum. Dus daarom is het netjes. Ja, dus het is net dat het een persoon is, maar dit is het gezondheidscentrum. En de rest gaat weer back to basic. Deze vrouw is aan het weven. Zawadi. Oh, zo maken ze die kleden natuurlijk. Mooi. Het is mooi. Zie dan deze vrouw. Ik moet binnenkomen. Deze vrouw is aan het maar ze nou de zingen. Machtig mooi. Is de naaier. Zawadi. Machtig mooi. Here comes the locals carrying up the building supplies, and oh, that's not a local. Who is that? Strong farmer girl. A strong farmer girl from Friesland. Woo! All right. Samen maar een mooie green te doen. Goed beschermen trouwens, heel goed beschermen. Sla, zie ik. Ik zie een bananenbeem. Munt. Van muntthee herken ik. Voor de rest denk ik vooral groen. En dingen die ik misschien net zo snel herken. Wij zullen viewpoint bezien. Mooie pauw trouwens. En hier is de start. 400 meter. Wij krijgen een ticket betalen. En hier is het zo'n 100 meter. Dus ik denk dat het alleen nog maar langer wordt. Stil zien. Het is een duidelijk paadje. We hebben hier een matten. Het is wel echt 400 meter omheen geklauterd. Maar het is duidelijk waar we heen moeten en hoe is er rails. Ik denk dat we binnen bij het laatste stukje. Het is even zien. Vet mooi bregje hier buiten. Ja, we bidden er. Ik zie nog meer mee. Ik met eerst een klautrie. Oeh. En dan. Hier een bregje. En dan, ja, wat rimpel. Dan ben we er. Wauw. Dit is wel heel cool. Zekerwurg. Het is het Zekerwurg bedoel ik. En wij zijn daar gestart. Let's see your picture. Okay. Whoa. Whoa. See that? That's you. Look at that guy smiling, huh? Oh, you want to turn it? Yeah, and you can see the different pictures. Whoa. See how that works? Samen even gaan genieten van een, sunset is er net echt, want de zinnen hebben we hier haast nog net jongen. Maar het uitzicht is prachtig. Dit is Moangoi. Van een restaurantje, mooi uitzicht. Mooi om te zien. Ik heb je nou toevallig hier te pakken, maar ze douchen alle hier in de rivier. Dus een shampoo in, shirt uit. En dan lekker onderdompelie.
vreemd me als het water in de rivier fris genoeg is om echt te douchen. En daarnaast zwemt ik nog een dikke vis. Maar kleren ze door het jaren. En er komt nog een bootje vol met tieners die weer omkomen op Snoitjoen. Mooie rechttasjes. Ik denk kreeg voor een nieuwe week om weer naar school te gaan. Ik ben benieuwd waar ze dan in het weekend dus binnen. Het binnen echt de jongeren zonder ouders. Maar ook wel maar een rechttasje. Dus ze zijn er vast op uitwist. Goedemorgen jonkjouw. Het is 10 uur en nog geen zin is jongen. Maar wel leuke hulp. Rucht voor iets neus. Grappig. Prachtig, wat een mooi dorpje. Het is haast nooit maken zo lijkt het, maar dit is gewoon echt jongens. Hier leven de locals en de toeristen terug elkaar heen. En toeristen zijn in de minderheid. Er komen elke dag wel een paar. Maar ik denk dat we ze nog elkaar al zien hebben. Dus het binnen. Wauw. Een hele mooie vlinder. Even een heerlijk chill momentje. Eindelijk hebben we zinnen. En het is even we zitten hier lekker bij de pier. Bij de bijen lekker op het zwemmen. En er komen wat kano's om. En de laatste meesten mee gewoon in het werk. En er vier erop. En dan komen de kaajonger in. Dus we zitten hier midden tussen de kolenstrand. Ik ben krijg even lekker aan het zwemmen geweest met de bijen. Heerlijk wat een leven. Het is echt relaxed leven hier. Die jongens hier, die zijn goed en goed met zon. Gewoon lekker rustig. Zo'n heerlijke simmerse snootje midden. Maar nou is het gewoon easy. Heerlijk. Zo leuk hier om te zien. De keirin die gewoon in de stritten. Oeral nergens. Wat een mooi en leuk dorpje. Zo lekker rustig. Heerlijk. Daar is het eind van het dorp alweer. En daar is het water. Nou, ik weet niet wat hier is. Maar we jaren niet eens leven in de brouwerij. Het ben hij ben. Lekker dikke willen van muziek. Ik ben hier zo vrij als wat. Dus kan je zo het huis binnenrennen. En ze vreten gewoon alles wat ze maar vinden kennen. Wat een leven hier, hè. Hier nog even een kijkje van de tempel in Moangoi. Die Grutter is dan verwachten. Maar en ik heb vermoeid. Aan mijn noorders kwartier van 4 uur. Daarin trouwens een lieds monnikje, een jonkje. Voor de rest zie ik hier geen enkele monk. Dus werd die binnen te mediteren. Geen idee, misschien in hier van die gebouwen, maar dat kan ik niet in. Maar vanmorgen die 4 uur, nou ja, hier ik de drum daarboven. En de gong. En daarachter verstopt is nog een gong. Dat is best goed. Dus ik weer verbaasd dat ik de oren achter net doorheen slet heb. Als het te zien dat ze vluchten materen, dan is hier een hele lange boot voor 20 monniken. Er zit op elk streepje zit een nummerke. Net normaal, maar binnen kreeg ik gewoon een kamer in de bank en ik denk wat jij keren. En uit de gek zou ik nou, we hadden one mooi naam, want die kraaiden de hele dag, de hele nacht erop. We waren er elke morgen weg van vanaf 4 uur. En ik hoop dat er zich nog een keer weer ligt, maar in die doos achterin zitten 2 litigaties. Om adem te hellen, maar we hadden one mooi naam, want die zit op het dak.